Goedemorgen, Laurent. Bedankt om eventjes tijd voor ons te maken. Laurent, je hebt een zestal maanden een traject gedaan met een van onze ambitsmentoren. En ik ben bijzonder benieuwd hoe dat je dat ervaren hebt. Ik begin altijd aan het begin van het traject, in het najaar van vorig jaar. Wat waren jouw verwachtingen bij de start? Goedemorgen, Gerrit. Ja, inderdaad. 6 maanden die zijn rap voorbij gegaan. Mijn verwachtingen, ik was vooral benieuwd. Ik had wat opzoekingen gedaan naar wat jullie deden. Ik was vooral benieuwd en dan na ons inleidingsgesprek samen. Ik denk dat de conclusie daarvan was eigenlijk, oké, hoe krijgen we nu een frisse kijk op bepaalde zaken? En dus dat waren eigenlijk mijn verwachtingen. Een keer input krijgen van buiten ons bedrijf. We hebben hier natuurlijk ook enorm veel goede mensen die ons kunnen op weg helpen. Het was echt verfrissend om iemand die uit een andere sector kwam ook. Dat was ook belangrijk. Weliswaar ook iemand die in een internationaal kader gewerkt had. Andere culturen, andere communicaties enzovoort. Maar dat was echt mijn verwachting van te zeggen, oké, hoe bekijken we nu bepaalde zaken vanuit een andere hoek? Daar kwam dat op neer. Mm-hmm. En hoe heb jij die 6 maanden, die verschillende sessies met jouw mentor ervaren? Wel, dat werkt. Ik heb natuurlijk moeten ook aan mijn mentor vragen, maar ik had zo'n beetje de indruk dat dat een beetje een relatie die verder ging dan mentor. Dat werden heel amicale sessies eigenlijk. Die gesprekken die verliepen echt op een vrij informele manier. We legden een paar thema's vast waar we op werkten. En dan deed ik mijn verhaal en dan kwam die mentor met bepaalde... Soms stopte hij mij en zei hij, oh, wacht een keer. Maar heb je daar aan gedacht? Heb je daar aan gedacht? En dus hetgeen die eerst miniem leek, zou ik zeggen, als input. De eerste sessies, ik was meer afvragend. Van oké, hoe gaat dat mij iets bijbrengen? Waar dat ik dan plotseling besefte dat die kleine zaken, die kleine feedback, die kleine input, plotseling mij voor bepaalde zaken anders deed nadenken. En soms mij laat dingen zien die er waren, maar voor de een of andere reden waren dat niet anders. Het voornaamste, of een van de grote punten waar we op gewerkt hebben, is stakeholder management. En opnieuw, het is niet dat ik daar geen ervaring mee had, of dat ik daar niet bewust van was. Maar een aantal keren gedurende die gesprekken komt dat terug. Ja, maar heb je gedacht van die persoon daarin te betrekken? Heb je gedacht van die persoon daarin te betrekken? En inderdaad, een keer dat je daar heel bewust een plan voor hebt, kun je daar de resultaten van rapen. Oké, dat is mooi om dat te horen. En nu zijn jullie aan het einde van dat traject gekomen. Waar sta je nu? Wat is jouw gevoel nu? Wel, aan het einde, ja en nee, dus inderdaad officieel aan het einde van het traject, dat klopt. Maar ten eerste hebben we, dat zijn ook grotere projecten en langere termijn projecten die we besproken hebben. Dus ten eerste, heel veel van die zaken moeten nog verder uitgewerkt worden. En dus met die, zoals ik zeg, kleine input, als ik het zo mag noemen, kan ik heel ver weg nog. Dus dat gaat heel eind werk te verrichten, dat is het eerste. En mijn mentor heeft ook laten weten, ik heb dat voorlopig nog niet gedaan, maar dat zal wel een keer gebeuren, dat hij natuurlijk altijd bereikbaar is. Mochten er vragen of mochten er nog bepaalde zaken hulp behoeven. Oké. Dankjewel Laurent voor jouw open en transparante getuigenis. Dankjewel. Alsjeblieft Gerrit, ik wens je veel succes. Dank je. Voilà.